De statistieken van het Korps Politie Suriname vertonen een significante daling in het criminaliteitsbeleid van Suriname. De statistieken gaan over de verschillende vormen van criminaliteit en de verkeersdoden. Hoofdinspecteur Eshita Hunte heeft vanmorgen tijdens de presentatie aangegeven dat de vergelijkingen zijn gemaakt vanaf 2018 tot het eerste kwartaal van 2021. En het beeld is om en bij hetzelfde, met uitzondering van suïcide en verkeersdoden. Ook het schematische weergave hiervan de criminaliteitscijfers. Ik haast me erbij te vermelden dat deze cijfers ook gepubliceerd zullen worden door de afdeling PR. De statistieken zijn dus, zullen ter beschikking worden gesteld. Oké. Er is ook een vergelijking van het jaar 2019 en 2020. Nagenoeg bij elke vorm hebben wij een daling gezien met uitzondering van de levensberovingen. Zetten we 2019 naast 2020, dan zien wij daar een enorme stijging van bijkans 76%. Hunte legt verder uit dat er alleen een lichte stijging te merken is in de categorieën gekwalificeerde diefstal en de suïcidegevallen. Voor het overige, de inbraken, de berovingen, overvallen, levensberovingen en de verkeersdoden is er ten opzichte van het laatste kwartaal van 2020 een daling te bespeuren. Slechts bij de gekwalificeerde diefstallen zien we dus een stijging van 3,1%. We hebben hier ook de aanhoudingen voor u vanaf het jaar 2018. Er is hierbij ook een lichte daling te bespeuren, maar ik denk dat we de lijn kunnen trekken. Als er minder criminaliteit plaatsvindt, minder criminele activiteiten, dan zou het wel een beetje raar zijn als de aanhoudingen meer waren. Maar goed, desalniettemin, dat hebben we niet geprojecteerd. Hebben we natuurlijk ook een situatie die dan speelt. En dat is dat onze cellenhuizen, of althans dat onze capaciteiten door inspanningen van het korps een maximum hebben bereikt. Hoofdinspecteur Eshita Hunte vanmorgen tijdens een persconferentie over het criminaliteitsbeleid van Suriname.